Al vorig jaar, maar die donkere dagen, hebben ze nogal een beetje wat meer gebeurd dan normaal. En toen hebben we dus mijn ploegje zo van de wat een wal. Als je in staat, dat is natuurlijk heel los, want daar ben ik vol met politie. Ik denk dat hier een politieauto is die de hele gemeente dwam uit s'nachts. Nou ja, daar krijg je natuurlijk net van verwachten dat hij constant hier door het dorp in rijdt. Nou, oktober, november is het dan heel zo'n gebeurd. Internaast van inbrekerij en busjes en dat busjes en ZZP'ers en verbouwbedrijven leeg hellen binnen. We kennen een paar ZZP'ers die nog net zo lang voor de zeil binnen. Die krijgen een nieuw busje hebben en voorladen hebben Mark. Nou, die liggen net altijd even lekker op bed. We hebben het laatst op 1 nacht binnen 2 busjes leeg hellen. Nou, dat is toch wel redelijk vol van het dorp of net. Dit hoek ik maar helemaal in het heen, we pakken alles, hè? Ja. Hier hebben we van de week nog eenmaal de politie verraden trouwens. Oké. Je bent al iets week aan het proefdraaien. Ja, wat neemt er nou dat zink aan? Nog net zo vol om je ook te weten. Het is vrij rustig, de meesten ze moeten al een logboek bijhouden. Daar staat alles wel in. Ja, juist er hing ze een auto, daar zit een trein in en dan ben ze, dat wie hartstikke mistig juist. Daar ben ze achteraan rijden, maar die wie ik samen voetje. Dus ja, dat weet je, wat dat inhoudt, dat weet je natuurlijk. Hè. Maar voor de rest van de week is het hartstikke rustig geweest. En dat is de bedoeling eigenlijk. Tja. Daar zit maar niet in, dat is ook wel mooi. Nee, je ziet hier op de achterbank, je ziet een treinman niet. Dan geven we gewoon even achteraan. Tja. Anders met zoeken maar. Hij gaat dus nu weer richting Sjouwmansdik. Dat is voor u goed, want dan weg. Stel je voor je rent iemand een laptop onder zijn hand. Dan geven we hem uiteraard wel vrij wat hij met die laptop doet. Neem maar op. Ja. Maar we zullen hem net of wel aanvliegen of iets dergelijks. Dat heb ik bij iedereen wel waarschuwen. Dat mag natuurlijk absoluut niet. Nee, dan bel je de politie ervoor. Ja. Hoe lang hou je dit nog vol? Ik denk heel lang. Want de meesten zijn hartstikke enthousiast en dat vind ik nog leuk.